Ik ben begonnen om het pootgoed klaar te zetten voor het proefveld 2025. Eerstejaars. Van 1 plant komen die dus. De aanhouders die heb ik hier op tafel gelegd. Alles wat ik hier heb liggen, dat is het resultaat uit de zaden van Bio-Impuls. Die zijn in 2022 gekruist door Bio-Impuls. Daar heb ik 2200 zaden van gekregen. Daar heb ik in 2023 1900 plantjes uit opgetrokken. Daar heb ik uiteindelijk na selectie, vooral op Phytophthora, 350 van overgehouden. Die 350 die hebben in 2024, vorig jaar, met 1 plant per kloon. En daar heb ik er nu 70 van overgehouden. En die 70 die ga ik nu beproeven met 8 knollen, 4 voor pootgoed en 4 voor rijp. En nog 1 knol op mijn Phytophthora veldje. Dus 2023 vooral geselecteerd op Phytophthora. Vorig jaar op landbouwkundige waarden. En nu gaan ze op beide. En op Phytophthora en op landbouwkundige waarden. Iedere keer als een labeltje ligt, begint een nieuwe kruising. Dus hier heb ik er maar eentje van overgehouden. Dit lijkt beter. 2, 4, 6, 7 heb ik er hiervan overgehouden. Dus die 7 hier, die hebben 1 moeder en 1 vader. Maar ze zijn toch allemaal verschillend. Dat zie je ook wel aan de vorm. In de kleur. Hier is dat nog beter te zien. Wel een hoop ronde hier zo. Maar er zit ook lange tussen. En laagtal en hoogtal, alles zit erin. Sommige binnen een kruising die hebben wel kiemen, andere nog niet. Deze kruising, hier ligt een hele ronde. Ook nog met redelijk diepe ogen. En ook lange. Het algemeen is zo'n kruising wel een beetje donkerder wat kleur betreft. Deze kruising is dan weer wat blanker. Maar ook ronde en langere. Zo splitst het mooi uit. Een paar jaar terug hebben we wat vakverdeling gekregen van KBS. Die hadden ze niet meer nodig. Helemaal geweldig. En dan gaan de 8 knollen in het bakje. En 1 knol voor Phytophthora. En zo ziet het er dan uit. Overzichtelijk. Overal nummertjes op. En de knollen voor de Phytophthora proef. Als ik nu de eerstejaars aan het rooien ben, dan hou ik de mooie aan.
hou ik de hele plant van. Maar er zit er altijd bij, daar twijfel ik over. Daar hou ik dan 1 knol van aan. Van een mooie maat, een mooie potenmaat. En die gaan dan in de herkansing. Zo heb ik uit het materiaal van Bio Impuls van een jaar eerder ongeveer 90 knollen aangehouden die de herkansing ingegaan zijn. En daar heb ik nu de mooie ook weer van bewaard. Er zijn er toch weer 30 van overgebleven die dan nu de tweedejaars ingaan. Het grote voordeel is wel dat ik dan ook wel een gelijkwaardige mooie poter van heb gebruikt. En een betere planten krijg, waardoor ik beter kan selecteren. Maar het kost natuurlijk wel een jaar extra. Nu heb ik de tweedejaars van vorig jaar. De goede die stromen door naar de derdejaars. En ik heb er een hoop weggegooid. Maar dan heb ik ook nog wat twijfelaars. En dat kan wezen vanwege de partijen. Of hier kiemlustigheid. Maar er zijn toch een aantal die wil ik houden vanwege bepaalde resistenties. En die doe ik gewoon een keer in de herkansing. Dus die gaan weer de tweedejaars in. Met 4 groen en 4 rijp, zoals deze ook liggen. En dan kijk ik volgend jaar nog eens eventjes of ik er dan mee doorga. Ik heb hier alle nieuwe tweedejaars uit het materiaal van Bio Impuls klaarstaan. Inclusief herkansingen en herhalingen worden er 110 komend jaar. Bedankt voor het kijken.